Malanga yari minoko, malanga yari minoko, mapusainde. Langa yari minoko, langa yari minoko, mapusainde. Malanga yari minoko, langa yari minoko, mapusainde. Langa yari minoko, minoko boy. Langa yari minoko, mapusainde. Ma woi, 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 woi. Woi, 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 minoko. Langa yari minoko. Langa yari minoko. Mapusainde. Watra. Lala. Madam. Lala. This ano studio of Taki TV of Masen Karulis na mitegi ko. Ja. Mi fir Taki de. Maybe. Ide toch? Ide meni 18 toch? 19 December. Dus 19 December ne. Na precies wayari na 100 day. Samina siri baba nasi. Ina bendo. Je. 19 December. Na precies wayari na 100 day. Samina siri baba nasi. If you go terbung, dahil si vanaf Oteng, mina siri baba nasi ma Yusref na beletok. En dan moet ik zijn het al. Je select je WhatsApp. Udi WhatsApp video call. Mau dan ngapain itu wel tuan del lukutu. Semua nama luku up semua sensasi. Yang hari mau pokok. Sabun furs maar onderschat. Furs maar onderschat hè. Maar omdat Yunus heb jullie die mogen beter mogen mee. En you kan de nog dicht bij me. Dus you make you eigen beeld. Zou je wanneer over me. Maar sma de dicht bij me. Sa sap familie. En nagides maar dat. Mi vind dat mijn belangrijk. Omdat des maar dat sap familie. Je net op afstand. Je nog gewoon niet meer kan beeld voor me hier. Want toen zijn heeft me lees. Want toen zijn heeft me. Je me kan beeld. Ik dacht ik pik in dat is. No. Des maar dat sap me bon sap me. Vooral panasi, bosekondre. Wayari na 100 day. Dalep 12 unity, wayari na 100 day. Samina sriba oso. Wayari na 100 day. Nasafo, wat kat. Isap fa hebigimi. Nee, hè? Wesi me kwa panasi me dan dry me kwe semne ki me kwe loko lang isi me dry uden kan e bigim idek misef no wakans me kon ika bigete guda ka weekend is wo simi since alang atok nefo Yusuf na bela tap tak na solang ngay vilu ko bong since opo ya even snel ne voor yo wiki direct since me meka overstap qua abop tanga difti de mina sri bapa na se una laptop bisa 4 euro mante megwe bisa 5 euro mante megwe no asmana babendor me whatsapp fa be hebigimi en me whatsapp fa hebigimi tanga no ja toch bon voorsma etek alasan met politiek maar dan sap taki mi e denki plus me libipsa a politiek asan di me du bigi mura politik je mo tegi sende nooit mangita kato disi after 20 September 2024 dan mereka overstap gua abad. Jadi luku PT politiko cam gua poti. Luka situasi insa politiko pot minau. Zonder dat de hebben door.
kan ik overstap. Kom vanuit de artikel. Op een blaaf van die abab. Tot het deed dat hij. Bombigi groep Paramang. Beshi mitra fasi. Ja, want de mannen besap me persoonlijk, maar de mannen beshi mitra fasi. De mannen me contrabeeld. Vanaf die. Mi abragwa abab. Afas van Paramang lek misrefi. Sermi. Ik kan me niet voorstellen. Mijn mama is. Mijn dat naar uit Akibron of naar uit Vrees. Mijn vinger uit BV. Si over de politiek kan je ook. Plus, mijn abragwa abab. En dat tot is DP affini, dus dat maakt me want op zijn enkel. Plus, mijn abragwa abab. Maar voor heel trabant, dan een bonvoer paramalik mezelf die familie. Schrijf in op een nasi hebben de travasie. Een politiek keus die me maak. Voor mij, wajari, na 100 day afo zo zijn de. Missie taki. En we hebben ook dat bonvoer paramalik de bovens voor politiek. We doen gewoon mee. Dus je want te gaan zeggen, trouwens je is een passande bonvoer paramang. Naar de bewust overstaan naar politiek. Waardoor de gewoon mee naar een kudde. En dat de gewoon mee naar een kudde, naar ongeacht. Wie is een kudde de bezig naar een sansan de boom de gewoon mee. Bonvoer ons abi, wala na zo schietschijf. Stemvee. Boem weinig paramang stap. Ze heeft ze eigenlijk in politiek. Maar dat komt zo. Ze is niet abraka abab. Dus dat ik de regering bij de abab. Naar een VAP. Dus alles maar man die op de man. Dus zo para man die op de regering. Die me go abab de machileki. Van elkaar. Me go naar een vijand. Is dat wie ook de machilek me go naar een vijand. Dus dat missie. En ik lees dit dan en ik tek mijn ting. Ik tek mijn ting, ik lees de berichten van familie, dicht bij familie. Mangsam sapu, mangsam sapu. Ik heb jullie begrepen. Ik heb jullie allemaal begrepen. En dat minder bewaard de boel of kom ook ze moet zien aan. If na onpolitiek, dan zou ik het oneerlijk vinden. Ayusi. Toch? If na onpolitiek, dan zou ik het oneerlijk vinden. If na onpolitiek zou ik het super oneerlijk vinden, want ik snap dat ik bon voor wonen, no op verstand politiek. Maar puur om een gedrag dat ik zie dat ik onpolitiek ook aan serieus revi. Voor politiek belang is ook aan serieus revi. En dan mag politiek naar privé, dan mag op een band. Wat een nasibje onderling, wat parama onderling. Bakate een bepaalde politiek termijn sa, moest maar de gewoon schrijf bakken. Maar ik voelde me ineens niet meer thuis tussen jullie. Ik ben een wantrouwen allemaal. Trouwens, voel me bij taku odi. Maar ik heb vertrouwen moro. Ik heb usap familie. Ne voice op familie. Min af karning. Ik ben taku odi maar ik heb vertrouwen. Ik ben deel nu biti. Bayari na 100 day. Min schreef na onverwacht boze kondre. Dat heer die mij onverwacht boze kondre. Dit is afijn leuk. Is dat ook pijnlijk dat de. Alleen omdat min een vertrouwde smaak mee horen. Na mijn grandma me praat maar taki takru maniri takru famiri vetre moro bun kompe
En altijd dat bij me dat boy look bangale fotoboy, de fotoboy ayoka. Dating de groen, net de blakka. Nooit meer vergeten dat ik met Ramala die fotoboy ayoka. Dating de groen, net de blakka. Alena. Je ziet die hier, zo zit je nog de. Mama, dat ik altijd met Giletti. Pelletti de. Maar, maar je hebt gelijk. Yoka. Als hij niet met me staat live te zien, dat is zo. Hoe tegen in nieuw dat para une carusel para man. In nieuw familie man van mij. Mocht het zijn inheems, Japanese, Hindustani, de Blakawalek misrevi. Toch? In nieuw van 19 december 2025. Ik had tegen dat ik me nog wat voor had. Omdat nooit meer bedwing, maar in een filis review van Fassi, if kan de ibe schrijven ons aan geven een comment van presie, of kan de ibe takon bepaalde zijn nou een presie, ik denk dat je hebt firilek mooiere en van mijn gedrag me tegenover je, no. Ook al los de zijn dat ik. Ik hoor no one voor had. If me kan de minder de yor kaja foto. Dan ik kan lafu en yang en drinken aan ding. Dat santo de takul familie heeft me. Toch? Dus ik had een goed kring. Ik kom naar huis. Ja, retapo. Die libre zoeken bij man. De biggest maf mina be kweke kunu. Dus binnen kom bij buurman bij man. Meka oso. Ja. En ik kwam toen rondje het weekend is het idee Tamara. Zaterdag sowieso ben ik in het district Para. En waarom? Omdat Satra Wambalaf mi ora live kon lala era mensen. Dus pocket drive ne bria. Waar lala. Menem wega mape. Welkom. Dus mi wan wen kono dat ik nog afvoer mi no ora ati. En wist kan die bedenkt dat ik me be ora ati. Ik heb jullie allemaal vergeven. Ya batara. Nee. Toch zijn ze? Ya batara. Mino. Wam chibite ben po dalo kimyon. Mino. Ma abra ya disi. Mga wrok tak mi ati. Mino ma abra ya disi. Mga wam bepaalde vrees in mi ati. Omdat die midden van bewust, de mens zegt, als je de situatie kan overzien, ben jij de verantwoordelijke. En misaba situatie, en ik ben de situatiemeester, dus het zou super oneerlijk zijn, if mi bem hoor wa ati. Ano eerlijk, if nou malek je sa ap verstaan, zij volgen politiek olanga, bepleeg bepaalde handeling, dat mi boni me kwalem. Dat is ook, maar soms op bepaalde man, sami sa tak de man dat moest sabi zo moro. Dus voor de man heb ik verwachtingen. Inderdaad, ik heb het niet meegemaakt bij geen van ze. Maar boem voervoer sa bedenkt dat als aan bij de oorlog, aan bij de oorlog, dan moet je onderling bestrijden. Dan onder de schrift moet je dat die, dan samen en drinken champagne. Ja toch? Mevrouw Liberato, alles goed? De stem moet je dat nog eens doen, loon te drinken champagne. Want de moet je dat wanneer de bij nog de chan. Maar alle de partijen zijn vet onderling. Dan de schrift, dan denk dan samen daarbij. Daar zijn de minanga you, sabe vet gide man heb kapot den daarbij. No man de gewoon voor rustig samen baka. Daarom ik minanga hoor nog voor ati. Vooral omdat ik heb informatie en ik heb boom taki. Boom voor voelen, dus heb niet eens naar zo bij de bezig. Sabi toch, ik heb jullie allemaal vergeven. Ik rustig aan zo. Teach me one brasa me mag brasa me. Teach me one box site mag one box site. Teach me.
iwan swipe je mag swipe. En plus even swipe toen ze lang aan luko, mi fieta ka zomaar is swipe met kouring. Nou, dat wil nog veranderen. Sabi toch, maar mi was sayari sweetie. Mi nou was sayari, omdat mi met boevoers aan mij, met niet familieleden. En if de smanatisa aan niet familieleden voor mij, beka do bepaalde aan mij, dat mi no denk, dat mi eigen familie, ze kan er doen zo even aan mij. Ze niet begrijpen een bepaalde situatie, dat mi no matek biki patu borom. Maar, is maar abop dus op direct. Is bij de offer. Sinds mi go abop 28 september 2024, tanga date de minoseriba oso, minoseriba panasi. Dus nu is het met tak over politiek. En een one me one kan abop nemen. En een one me one tak over abop. Na over mi vet met taki. Over mi veti met taki. Maar me lego uit. O dipi a politiek de enu. Me luku ofara. En luk olanga. Mi kan tak elk. Luk olanga upinami. Alleen omdat toen hem begrijp niks. Maar dan de pembe. Ja, zeker. Ja toch? Ja, man. Bonjour mannen begrijpen. Omdat bonjour mannen tarsi. Dus mannen, pe oma stem, dat is stem. Ja. Pe mama stem, dat is Dat stem. is mijn stem. Tende no travasi. No, no, trafaseer. Atje abi igi peso sa emek no. Ja, man. Ja, so you never abi igi peso sa emek di. Gabi Dat ka. mi bara dami no. En ama samba di man. Daya sa directive. Ik heb mga ewa para om de. Gogo. Ay mo. Want de binnenkort arti sa trafas, tata te konja. Paboy DNA let so de Michael Marenko. Kung si Mimbe, tapo. Naspang. Okay. Okay. Michael Marenko. Sebagai DNA kandidat voor NDP. Ja. Amang dina DNA no dito. Suposa. NDP irebong. Ano sana sanang takiwet taki. Ja, zeker. Por alfa manda para nakpara taki. Ja, para takuweta. Dami din tak sa trabaho dati. Satra amang dus wandelen sampai ap olang. Tak wandelen sampai ap ate tak lik DNA lik in apang kantoro in a district of a BTP tang. Dus makai to na yung pagdiran de FIFIA. Iwis tulis wamong tulis in wamong ye on sang smart fin tumoy bililifi. De on sang des ma. Ay do pa ay go do. Ya do ye on sang des ma. Kaso ye sakat ya pampan. Ja, zeker. Ma alin de yana li de sobe abi. Pero demande ka cosa. Tosi naman nagdedoso, 23, fiaroso, ada santi webe si deman. So si deman. Matawag te apang kantora dape. Na visyo no de yung sekretary sa dape, smade dape, just apang etang en. Maar we've got trouwens Michael Marenko sabi via Luca Live. Maar heel goed ingezien. Je, hoe dape toch? Ben je vrij zaterdagavond, Jurgen? Trouwens, minaf Michael Muskayuba. Zaterdag 7 uur. Ja, de para-humandas. Ja toch? Ja. Zaterdag 7 uur. Michael Marengo, DNA-lid van de NDP. Ama opening voor ama ruimte P. Ama taki over de noden para betreffende alvast. Want iedereen zegt Suriname eerst, ik ook, maar op dit moment over para ego. Dus ook al ben je van de ABOP, ook al heb je op de VAP gestemd, ook al heb je op de NPS gestemd, maakt niet uit. Vooral als je op de NDP hebt gestemd. Michael Marenko heeft zaterdag aanstaande opening voor Amman Principe Amman. Sabi toch, zit een structuur en loop gewoon mee. Loop gewoon mee. Hé, hoe gaat het jongen? Je hebt me nog die antwoord gegeven, Gio. Ben je klaar? Ja, ik ben bijna klaar. Bijna. Ja? Bijna klaar. Je hebt al a cappella? Ja, bijna. Zeker? Ja, bijna. Volgens Ayat Tapo met Abapoko. Ja. Is goed. Full 100% positief, hè? Ja. Oké. Het nam ook er. Oké. Zeer getalenteerd, hoor. Toch? Dus Kogo Power man gewoon. Ongeacht wie de partij je bent of minima je standaard. Verkiezen ten sakba. If you want to come skera ete omdat is op dat midden abop.
You look at to lease me no picking next era that is more cody. Want dat in dat wordt je niet wijs. Sabi toch? If je bar me, if je niet bar me, ook de gewoon rustig naar ons leven. Omdat ik zit op een redelijke politiek. Dus dan moet je gewoon utan vara. If wat bepaalde probleem, gewoon bespreken. Sabi toch? Sociaal-maatschappelijk sport. Michael Marengo heeft vanaf zaterdag aanstaande zo'n bureau daar. Maar bij kantoren dat PP kan we bespreken. Ik brief me, het gaat niet voor niks zijn. Toch? Dat unoem parama onderling. Alvast zaterdag me begin zijn ondersteuning dat ik. Ja toch? Alvast zaterdag me begin shitaki. Want toe paraman kisa bericht die zie. En de sorry dat ik begrijp. Zo zie we go. Dus wie je nog ABOP. Wie je stem PAP. Wie je stem soort partij. Michael Marengo is de enige gekozen DNA-lid vanuit het district Para. ABOP no Abi, VAP no Abi, NPS no Abi, Britmi no Ama no Abi. We hebben Michael Marengo alleen. Toch? Let nu boy. Dat is maar no koran dat meneer Teru hè. En dat meneer Teru noem met alle respect. Maar we hebben Michael Marengo's. Para moet zien alsof we Michael hebben. Die anderen hebben al gediend of die anderen hebben al bewezen dat ze niks waard zijn. Michael is nieuw. We kennen hem van het district Para. Cobra zijn. Opus en Godolo. Ja, dus en voor mij is het ongeacht welke politieke partij je bent. Zolang je je werk naar behoren doet, heb je mijn ondersteuning. En zo ook mijn team. Want mijn team voor Para begint. Ja, toch, dus mensen, zaterdag aanstaande. 7 uur. Michael Mikategi was dan niet. Nou, je wan bekend voor vroeg aankomst voor mij kwabose. Pak me voor jaar in Bogo. Je wan bekend voor vroeg aankomst. Maar in ieder geval. Je zaterdag ieder toch, schrijf jou zo er komt de zeker. Ieder zaterdag, ben je vrij? Jurgen Enting. En dan ga je jou komen tak yang je met tak nezi. Schrijf je jong, moet de baas tak para mij schrijf je toe. Nezi. Dus mensen, dat sabi. Zaterdag aanstaande. Verwacht Michael Marengo. Iedereen zeker nee, oké, dat taki. Dan mi denk dat de rest zit akude. You de mi de, dat sabi ba ongeveer sommige smakande, maar kogo ga boya power. Niet van boy dape. En ik kon een partij zijn no de. Nee, dat zijn wij aanwezig. Wij tweetjes zijn alvast aanwezig. En if we stap tap suma overstem tap abop, maar van VN. Maar we gaan Michael Marengo ondersteunen. Omdat nou brada. En ano via NDP ook osawa man. Zo ook to en ook osabu via abop. Wat kon er ting. En if je want tru para man. Dan ook de van panas no mo. In de minimaal voor panasi. Dan volgens mij dat je want tru para man. Toch? Dus broer Michael Marengo we ook hier power 100%. Ja, en dat is sabi. Koluko. Mijn naam kom je mee? Ook para? Ja, maar zeker jongen. Zeker jongen. Na arrest. Non go luka peresito. Dus mi go da pedas mi. A idee wa mi lobby. A idee. Want ik kwam met tegen Karwang. Mina sa peka na ni keri omdat mina onderzoek dat pete. Maar no one district, no one DNA lid mina si. Te op een kantoor speciaal. Peres masa stem nen tapu kan komitangeng egatorang lala. Maar is dat den wanneer doet toch? De wanneer doet de sanda. Gelek na ben self ghost don dape. Ano gelek na follow up op de dape. Dat melk je uit toch? Ja man, de wanneer luka poti follow me barada. No maar mij zie mistaka mijn kleuren travas. Amai kan jou verandering kom. In een model voor NDP para. Alvast NDP para. Ja man, met tegen of follow die on barada. Gelek altijd on de maliba follow in de state. Heb dan me barada. Isari so er. Lek kwam ja misref. Kami op die ondernemer met me moeite nga misref di. Luko post don no ja. Ele man besi sere dale mau tak ayo mene me kwam moeite. Ino mas do luko de man.
Want alle de mensen go dat bij en ik met friends en family staan en als dat mine gewoon No, maar daarom, Mickey, daarom, milop ito, milop, Ay, ik hou van milop, innovatief wat denken. dat Look hoe je menem. Asan sama is toe, wang. Alleen een stap dat gimi, Ja. dat wist me dat jouw werking eten, dan een verandering. Ja, man. Omdat no one veteran one Ja, is, no man. cancer no is not doing, no panka no doing, no freedsam no doing, no one of them are not Saya doing. tak ya nama dat dat DC dat ben. No, deze DNA ligt goed, dat is not cancer no. Dat is Ja, dat misa. maar sa met dat dan een human, one boy, young boy. Ano ande for vive pot amoli simbeja. Ja, we put een foto van Ja, me. ik We heb put een een foto foto. van Maar me, oké, Alice. nou man, die no man of NDT, toch? Ja. Nou, brief me, stap samen tek ja, Ja. dat niet bij one olanga. Man uro kota om Ah, para goed, man. Obama jong. Zo, dus mensen- Mi brada. Una hora live lang ha. Ja. Ik kwam takke. Ik ben 4 gato die zijn nu. Ik heb ieder vergeven hoor. If you are ma ati mine spam. Mi tegi yo lukumi wali sangas kerai. Tuli sangas kerai. A dief dritrong mi o kauro you. Oké. Ja, voor de rest mi no ma voor ati. Wisi shimi kan bar mi. Shimi no bar mi sidi zani. Yare ne. Utaki a weekend ja. Uda also. Aita. Aita. She bring it boys na boys van shit bondere jong. Like butu ja jong. Like alles aan wat jare. Dat is er maar de massa go stop op zitten naar de sand is met akito. Juist na a ghetto moro stem gide man. Boro funa a ghetto de gide man. Tak ay naman iso wani na. Mana ghetto de may Pinas. Dat is na ghetto hira doini. Say dam de sobrada. A ghetto way hira doini. A eerste fout ba? Uva criminaliteit heb je na koude. Ati ja. Say kala de A eerste fout zou me kipa menem. Werkelijk kan hij de standaard de mamu sit to next de man is Akino. brada. Akino. Ja, de die mo polai po na Akino. probleem ya. Akino. A moment ako accepter a word keto. Ja. Dako kilo service. Keto ata Ya man, pene para po be ke kanen dati ba. Pa be karen. Pa para po. Ontwikkelingsbuurt. Ja, to. Bijna amandat me mine wa carry me life. Mine wa carry me life voorlopig. Bravo. Go sorry go. Ja. Sibrano Piqué. Dus stem het aan voor wat seconden. Saint Show vanavond. Doe dat toe de. Ja man. Dat al. Ja man. Doe dat stem, maar no de na toe de na Sibrano Piqué euro. Ja man, chat man dape man. Eki big up dape man overtoon dape tau. Eki big up man en me wisi wan boneti mi brada. Randolph Ja, Visayas, oh chat man, overtom. Chat man mi man. Broer, That thing. Molusono, success. Molusono, Build. ja. Layo, Isa. Layo, Isa. Layo no, it is daar Rotterdam dat peda. Pide, ida selenga etena. Layo, no it is dat peda bose belly tak mba. Ine kono so no. Ano lang ano? Mba, masapsa. De yoka kisi wanda paputo. Iswa me bari. Layo. Nooit oma te ya takidis no. De foto boy ya yoka. De ting de groen neti de braka. Maar wie kita lene leti yong. Tu yoka. Maya. Brianne de ulo palasba. Mevrouw Ewijk, alles goed? Dat kan aan mijn neef, hè? Mensen. Mijn neef sabi mek me mopo vanaf spijkenissen. Zo zeg ik ook wat wapje maar ede. Laat je van wapje maar dat hij, over dat je maar dat doen hoor. Maar ik zeg bij mij dat dit daar spijkenissen. Ik go kot die wapje maar van mij. Daar slingen. In a kouru.
Pinakuro no ko tap chima wiri. Ay. No ma fomi tembe ko na tembe chami. La yo sabte tena tete. Kis may lukot ak easy ba no eta kolan tori. No desi wa wala photo of me dok. Ay, if me ta 100 day na Holland. Aton taki. If me ta 100 day na Holland, dan safe na naked ak day lang ami ko tiwiri. Alla day me ko tiwiri Holland. Alla day. Alla day. Hier is taki 100 day na Holland, safe na naked ak day me or 100. Maar goed, mensen zouden sweet met die gomorra para. Horen tap die zie, ta juru doro. Iedereen gaat naar huis, dat staan door mij, mijn nabe zo. Mine was, ik kon me met taxane, ik had maar mijn vragen. Dus me gwa zo. Het is banga bo seconde even, ayari die zie, dat pak ayari. Gado, toen gado gima krat dat hoor maar libi. Bakayari 2026. Want de first principe mwango. Kolo ke smade jay na live say follow me. Bakayari toch 2026. Want de first principe mwandoro. Namo. Kolo ke as pas schrijven ja so met zijn Nobel Kazaki voor 260. Pay you denki 2026 na first president Mwango. If je schrijft ja zo, dan kun je een bel voor 200 SD. Ik wil liever live van een man. Bakayari 2006. Pena first president sa you denk in mi besa Wango. Want de first president no, dus ik kon helemaal serieus niet na pe. Me al ke first me follow me Japon de day die sector. Kolo se mo vela 200 essa day bel to ko deze. Dat is wanneer follow. Ja maar nou me stel je een vraag, Stel je een vraag nou. Taki Bakayari me wangawa presi. No Aruba, no, lek jasa nang. Me wangawa presi Bakayari. Aruba na sowieso familie ga Aruba. Ala yari ne sadam no go Aruba. Bakayari mi wangawa presi. Insana jaso. Ibu bila 200 kolo tuk si maklak yung betay. Kwa may gwa Jamaica jam brada ulip in mi kondre. In mi kondre mi wagawa kondre but in mi kondre. No. No, look, they followed me the last day. Oh, look. Até ontem intercedi. No, look, they followed me. They are constant. Essa, waktu me waktu siara. No sa life no tapu. Bakayari. Yo gawan kondre. Mo be fos kondre sa mwago. I don't me follow me yo. Jullie zijn de avond die nacht volgen. En namo misadora kondre de. Eerste move voor Bakayari. Tweede keer. Somebody wani. Gamboli. Ja. Gamboli. De mata die kan make coffee voor you wani. Ja, Maar koffie compleet met de alasan die we. Ja, man. No. Ano koroni dat die misakba, maar prespe mwango no de. Post move voor Bakayali. Sama diwani. Kamboli. Masih belang aja. Aruba ushimi bakadati, Jamaica ushimi bakadati, ala kondra ushimi bakadati, ma first one di mwashi. First move Bakayari. Masyarakat dalam. Kamboli. Nama. Da sakatoli.
Vou meter coffee complete. Mensen, boy. uno goed toe zien voor de spy patori woorden. Chatuja, onverwacht, Wasimbo, Kutiri, Karko, Bernardoro, Rebi Dotika, Traikom, Bigi Poi, Kamata, Draiko, Wakadrape, Karkom, Reis Dek Pasi. Wamula Shibibi. Nee, dat is wat tebu ya. Imgona tebu, ano fara fugamboli. Oké, dat is dat door het tebu. Dat moet ik kan lezen. Ja, rep dat per, Bisa no sap tebu. Da for me da lang ayo mim se kan era wat. Alla de door dat it talk. Swooshimi. Yoshimata pana uni Yoshimati tabiki. Hey, Yoshimala de liba. Last duga sakaga ka ba mi ko godoro tammi ala de president mi wango baka mi wadoro stool mas la baka ala de president ay wa ko de sa mi wango shi ook to dem dagwede nasa kondre ne no wat team dube da stool mas la talk da wat team bede de boy priabal dagwede Of na team de manja. no mi era kondre ne so pe yap grand santi to pesa solida pe talk de grand santi de pesa de so Kamay ma de hey dati. dagwede mi adoro a kondre pe de boy fat team foot dagwede mo po mi wan doro na kondre dat tu bagay Tebu. mi na sap sa kondre na kondre Well, that means that. no ma a kondre pu de boy dat mi wan doro dagwede ay mabe prea stuli o mi ade mabe wina turno mi na sabi ay dagwede ay Tenho po asweli fugamboli aksi asweli da esre fito chani also ade ngala respect was asonomo ochali udoro atebu mas sabe sana smith sabe se lemi wango dape me ko yani wali nasi dawo ko bimang if you want to make a deal for naf jara if you want to make a deal for naf jami ma sabe se ne mi greedy ko dape ala de deja ala de deja o me bigis ma me belto dus ma sabsa fu abo da me agres ma bigis ma te dus ma teni if you attack king ya idoga amboli ai dat is mi bakre des ma dire wam si dadi asudadi zase la sufit mi ati krito dat no da mosas kenner da omes masak tande bes don de kita kaya maya fake of maya so da mosore dak mo sas kenner what we if na tutu gamboli dat ya king Meer gamboli son preste de mo take over in ma foto no ama if you put it up ang dringi ya gamboli ka potak ko pang dringi ya go so ko makaya dringi Ya, sempre. Bikit ma dia Dati ay mira so mina de presta mi wande apogo sa aita pese singi ambi fude Ya. ay apogo na po aita pese na offer gambo ya may singi yangi fudawa kondre penawan ki ande kama Imandoro ase fidape na omema otap deski tape sanga ko ayere Mas may kakao jaya. ay dapat sabdalik sumane ay bena mi wa no da ko atuma fuka habita ko bona do jare ma go sana scanner yes vou me deixar ter fuga info no Benito Prica ala ko itu kan itu donya do sih
Ik doe net. Momento, quanto mais tu vai isso atrás momento quanto ia na manga melems na cara, sita. Dimine me deixa em tu sanity. Ya, mas... Mga inoweti mas sa ka melem da. Ya me quanto uma fuga. Ko yami chabi try go stop lu ko sare mando de ma pora air logo, ma imi aki alo ko de. Ai. Top no Basman. Kiko PMC Kotipai. And everyone they like no ma ukale kom dalo give for us na mo bigi. They help me want mina eras nak mi de. So lang ayari upo. Waka. Okay, sa politik kampanye me fu. No. Waka. Ay, hawaka jatok, waka jawaning. Ay. Inanenda ki atasaka okong. Mevrouw Amelis, Nikeri ko yun happen. Alles goed? Hawaka buda saka. Hawaka dat doama na mawake. Hier zijn onze mensen van Nikeri, onze sisters van Nikeri. Hoe gaat het met jullie? Amelis, hoe gaat het met de familie? Man lief, iedereen, alles goed? Ik kom ook even langs bij jullie, ja. Dus niet jaloers worden. Ik weet dat ik jullie heb beloofd dat ik een Nikeri langs kom. Bagayari mo kom. I just like me to bolong spice. Absolutely, se was mounted in the engine. They was why? We nego yara. We the lecture. Mangauja. O fedel digri go dolo. Hoe go liep? Dat digri daar worden de vol nog meer over worden. Zo mensen, le fout aquí. Mga broer, meneer de Jakba. Meneer me que muy tío, meneer. Aquel futuro piso. Absolutely, boy, so there she is. Ya, man. Ya, menem, ya. Nama di sana Sabrino. Cibrano. Ja, dat is het. Daar is een proces, menem, ya. Je speelt ook dat ik niet uit. Oké, 100% bij. Zo mensen, hoe service weer. Ya, man.